De dingen die voorbij gaan. Het is vrijdag 20 september. We zitten deze laatste avond van onze vakantie op een terras. Natuurlijk nemen we de hoogtepunten van de afgelopen 2 weken nog eens door. Daar drinken en eten we wat bij. En af en toe werpen we een blik op het verlichte Parthenon, daarbovenop de Acropolis. Voor Anna was deze vakantie speciaal, want het was haar eerste keer in Griekenland. Voor mij was deze vakantie speciaal, want ik was hier 44 jaar geleden als interrailer. Ik vertel Anna dat ik me er tijdens deze vakantie eens te meer van bewust ben geworden dat alles zo van voorbijgaande aard is. Niet alleen door de overblijfselen van die eeuwenoude Griekse beschavingen, maar ook doordat van die reis uit mijn jeugd me zo weinig was bijgebleven. Ook herinneringen zijn vergankelijk. Dus zocht ik hier in Griekenland soms wanhopig naar plekken die me bekend voorkwamen. Natuurlijk, daar bovenop de Acropolis was ik al geweest. Ik weet er weinig meer van, behalve dat het toen volgens mij ook al druk was. Het type toerist is veranderd, dat wel. De toerist van nu is gemiddeld ouder. Velen lijken zo van het cruiseschip te zijn gestrompeld. Als er jongeren zijn, zijn ze zeker beter gekleed dan wij vroeger. En er is meer culturele diversiteit. En allemaal lopen ze met hun mobiele telefoons te zwaaien. Net als wij overigens. We slaan onze herinneringen op in een digitaal geheugen. We waren er afhankelijk wel bang voor dat het massatoerisme het plezier van deze reis zou kunnen verpesten. Ook in Athene zijn veel woningen getransformeerd tot lucratieve toeristenappartementen. De gewone winkels worden souvenirwinkels of trendy shops. Je kunt je eraan ergeren, maar aan de andere kant hebben we zelf aan het verschijnsel bijgedragen. Zeker nu onze vakanties wat luxer worden. Het rolkoffertoerisme heeft nu eenmaal een grotere impact op de leefomgeving dan het rugzaktoerisme. We spoelen deze morele overwegingen weg met een allerlaatste glas wijn en kijken nog één keer naar de Acropolis. Het is hier geweldig. Een plek om nooit te vergeten.